Het is de Nationale Kraanwaterdag. En deze waard viert op Schiermonnikoog. Jonken dat het een leuke dag is voor de basisschoolleerlingen van het eiland, zullen ze er echt wat van opstekken. Enerzijds besparen, zorg dat je zo min mogelijk drinkwater verspilt. En het tweede is dat drinkwater, bespaar nooit op het drinken van drinkwater. Want drinkwater is supergoed voor je gezondheid en veel beter dan al die flesjes die je zo in de winkel kunt kopen. Probeer korter te douchen. Een douchetimer kan je daarbij helpen. Of zing onder de douche een liedje dat niet langer duurt dan 5 minuten. We zijn nu begonnen met een paar spelletjes en zo. En een quiz. En wat foto's bekijken van lekken. En met een opening met proosten. En bespaarst u zelf ook wetter? Net echt. En hast je nou al tips gehad waarvan stinkst van, nou, misschien geek dat dus ook wat van? Ja. Ja, Sals? En bijvoorbeeld wat minder lang douchen. Ik heb een timer met 5 minuten. En ik poets mijn tanden en dan doe ik de kraan dicht. Dit water, dat komt eigenlijk bij ons uit de lucht vallen. Want als het hier regent, dan komt dat water in een hele mooie zoetwaterbel onder ons eiland. En dan maakt Vitens weer drinkwater van. Ja, Schiermonnikoog heeft een eigen waterbel, zoetwaterbel. Dus het water wat je hier drinkt is echt Schiers of Schiermonnikoog water. En wij vonden deze school was zo enthousiast om met ons mee te werken dat wij dachten van nou dat is een mooie match om hier de Nationale Kraanwaterdag te openen. En dat stinkt een beetje. Het is een beetje zoals een scheet. Ja.